Iemand die als geen ander een crisis wist aan te pakken, was de Duitse burgemeester Friedrich Wilhelm Raiffeisen. De stichter van het coöperatieve gedachtegoed en inspirator van coöperatieve ondernemingen zoals Sera en BRS. Hier, wij liggen hier ook. Ik zit hier in het geboortehuis van Raiffeisen en het intrigeert me wel om te proberen in te beelden hoe dat hier vroeger moet geweest zijn. De mensen leefden in armoede, hadden hongersnood, waren wanhopig. Hij was een heel sociaal bewogen man. Het eerste wat hij deed was proberen direct de nood te ledigen door wat liefdadigheidsacties op gang te zetten. Dat is dan wel eventjes een oplossing, maar niet voor heel lang. En zo is hij begonnen met zijn befaamde spaar- en kredietcoöperaties, waarbij het de bedoeling was om het geld dat in de gemeenschap is op te pompen via spaarmiddelen en dat te investeren terug in de eigen gemeenschap. Raiffeisen lijkt mij een man die het uiteindelijk mogelijk gemaakt heeft dat mensen terug zijn beginnen dromen. Dat mensen dus niet in wanhoop achterbleven, maar terug een toekomst zagen voor zichzelf en vooral voor hun kinderen. Bij BRS proberen wij natuurlijk de geest van Raiffeisen terug mee te geven. Dat ook daar in het zuiden terug mensen kunnen dromen. En als je aan dromen kunt meewerken, is dat natuurlijk zeer stimulerend om daarin verder te gaan. Vous voyez, quand vous rencontrez pour une première fois une femme qui a peut-être 8 enfants, dont le mari a complètement démissionné de ses fonctions de père de famille, elle est laissée à elle-même, elle est aux abois. Vous voyez, elle est presque au bord de la déprime. Quand vous prenez une femme comme ça dans votre portefeuille, vous apprenez à cette femme déjà à pouvoir gérer un certain nombre de choses. Et petit à petit, le peu qu'elle a mis de côté, on commence les crédits même à partir de 10 000 francs. Vous allez vous demander qu'est-ce qu'elle va en faire. Mais faites attention, ce crédit de 10 000 francs peut changer sa vie. Parce qu'elle peut déjà prendre un cajou de tomates et le vendre, prendre des condiments, des Migros et redétailler, ne serait-ce que pour avoir 500 francs tous les jours de son activité qui lui permet d'acheter une tasse de riz pour préparer aux enfants le soir. Et un beau matin, vous voyez une femme déjà complètement épanouie, rassurée, et sait qu'elle peut penser à un lendemain. La BRS reste même, je dirais, le moteur, c'est-à-dire le cœur même de ce que nous faisons. Je crois que la BRS est une structure qui a compris la nouvelle donne du développement actuel. C'est une structure qui a compris qu'il faut amener les gens par eux-mêmes à faire ce qui pourra les développer, au lieu de faire à leur place. Elle n'impose rien, mais elle vous amène, vous avez des besoins, vous exprimez, et elle vous amène à résoudre vous-même vos problèmes par l'appui, l'accompagnement. Ça, c'est très important et c'est formidable. Ik denk als Raiffeisen vandaag nog zou leven en wij zouden hem kunnen meenemen naar projecten van microfinanciering, ik denk dat hij wel fier moet zijn. Dat zijn basisideeën toch heel erg universeel blijkt te zijn. Wilhelm, op een gezondheid, hè, maat. In de brede wereld is het zo dat coöperatieve gedachtegoed vaak wordt afgedaan als een beetje old-fashioned, een beetje stoffig. En niet tegenstaande dit heb ik toch altijd het gevoel, als ik Raiffeisen terug tegenkom, dat zijn ideeën meer dan ooit springlevend zijn. Wij hebben het bij Sera vertaald naar samenwerking, solidariteit, respect voor het individu. En dit zijn eigenlijk nog altijd de basisideeën die door miljoenen mensen wordt gekoesterd en dat voor miljoenen mensen welstand en welvaart heeft gebracht. Pour
la Belgique, il y a un renouveau très certain, depuis très fort depuis 4-5 ans. C'est un modèle qui intéresse beaucoup de gens. Nous sommes contactés sans arrêt par des banques qui s'intéressent à ce secteur-là, par des politiciens qui veulent voir quel avenir on peut placer ou quel espoir on peut placer dans la formule coopérative. Nous donnons des cours là-dessus dans les business schools, donc on sent un focus et un regain d'intérêt autour de ça. Ik ben er heilig van overtuigd dat ondernemingen van de toekomst coöperatief zullen zijn of niet zullen zijn. Niet alleen in de vennootschapsvorm, maar ook in het gedachtegoed die zeker tot successen zal leiden, ook voor de toekomst. We hebben een hart voor Sera, dat is duidelijk. Ik in alle gevallen en de mensen die ik hier ontmoet, ook binnen onze organisatie. Mensen hebben een hart voor Sera. We willen die fierheid hoog in het vaandel voeren, daar zullen we voor gaan. En we willen inderdaad een solidaire organisatie zijn. Samenwerken aan een betere wereld.